Kees, als jij de wedstrijd Girona-Feyenoord eindigend in 2-3 in één zin zou moeten samenvatten, wat zeg je dan? Kolderiek. Knotsgek dat ik voor je. Knotsgek dat je voor zou gaan. Ja, ja, vermakelijk ook. Zeker vermakelijk. Ja, er gebeurde zoveel. Even uit mijn hoofd. Twee penalties, twee eigen doelpunten. Twee gemiste penalties. Hè? Twee gemiste penalties. Ja. Fouten. Twee doelpunten van Feyenoord kwamen voort uit een fout van, in de opbouw van Girona. Ja, en ik weet niet of het interessant is, maar het was natuurlijk beide teams waren heel slecht vandaag. En, ja. Maar het amusement ze waren, was alleen maar hoger. Eerste helft niet slecht hoor. Nee. Ik vond wel hoe ze hoog druk zetten af en toe. Natuurlijk, het was wel mede ook door Girona hoe ze opbouwden. Maar Feyenoord die dwong wel wat af daar, vond ik. Ik vond niet dat ze echt heel slecht speelden. Maar als je even voetballend deze wedstrijd afzet tegen Bayer Leverkusen. Gewoon even alleen naar het voetbal kijken. Waren ze dan vanavond voetballend beter dan in die wedstrijd of niet? Ze hadden wel wat fases, denk ik, dat ze redelijk hebben gedaan. Het was natuurlijk niet een beste wedstrijd, maar je kan niet zeggen dat Feyenoord niet goed speelde de eerste helft. Dat voor mijn gevoel waren ze voetballend eigenlijk minder nu. Voor een Champions League wedstrijd vond ik toch wel dat ze het, vooral de eerste helft en vooral met het hoge druk zetten, wat ze toch wel constant deden in het begin, vond ik dat best wel aardig. Alleen nog een foutje van Belen volgens mij in het begin dat hij een kans weggaf. Zo in de eigen 16 dat hij even... Maar de tweede helft ben ik wel met je eens dat ze echt niet, bijna helemaal niet drie of vier keer naar elkaar rondgespeeld. Laat ik zo zeggen, dit zijn twee ploegen die in de Eredivisie het hartstikke goed zouden doen. Maar voor een Champions League niveau wedstrijd, vond ik beide ploegen ook in de eerste helft fijn. Dan vond ik ze alle twee gewoon niet goed spelen. Maar eigenlijk maakt het niet eens zoveel uit. Want nee, Feyenoord heeft gewonnen. Uiteindelijk gaat het gewoon om het resultaat. Overwinning in weet ik het hoeveel jaar. Ja. Karim was stond voor de laatste keer op het veld. Dat is ook weer niet zo, maar dat was heel lang geleden. 2002. Dus dat is ontzettend belangrijk geweest. Maar ik vond ook het hoge druk. Daar werd ook over gesproken ook op in andere media. Ik vond het eigenlijk wel meevallen met de hoge druk en de agressieve pressing. Ik vond met name dat ze iets uitlokte qua fouten bij Girona vandaag. En dat deed Timmer bijvoorbeeld, die dat heel goed las. Maar ze lieten ze wel in eerste instantie veel opbouwen. Ja. Alsof het bewust was. Ja, pech, geluk, alles kwam voorbij. Maar ja, onder de streep was dit wel wat ze gewoon even nodig hadden, toch? Ja, het allerbelangrijkste. Ik weet ook niet, Karim, zou dit voor je ploeg misschien in deze fase nog wat meer betekenen dan dat je het voetballend had opgelost? Ja. Het was wel gewoon een strijd. Lijkt mij wel, je hebt het langs de eind getrokken. Misschien dat het voor het groepsgevoel nog wel fijner is, deze uitvoering misschien? Ja, ik denk het wel, hoor. Je hoeft niet... Kijk, Slot heeft het natuurlijk ook in die Champions League-wedstrijd, in de uitwedstrijd, heeft hij het voetballen denk ik wel echt laten zien, ook tegen de grote clubs. Maar ik vind wat vandaag Feyenoord heeft gedaan, en vooral qua strijd, ja, vind ik wel, als je ergens weer vertrouwen van kan krijgen, dan is het wel met dit soort overwinningen. Of het nou met heel goed voetbal of alleen met strijd, wat het vandaag veel was. Dus ik vind dat het belangrijkste is. En wat ik vandaag zag, tot aan het einde, volgens mij Hansco, die bijna nog geblesseerd aan het strompelen was, doorging. Dus ja, die was in de 85. Ik vond het qua mentaliteit vandaag wel bij Feyenoord wel goed. Een paar keer hele volwassen Europese hardheid, zeg maar. Dat je wel vanuit je eredivisie blik, dat je een paar keer, van gaat het goed, zeg maar. Maar dat werd goed beoordeeld. Maar echt, eigenlijk tackles van Nederlandse ploegen die je niet vaak ziet. Ja, want bij rust stonden ze met 2-1 voor. Ja. En dan gaat het in het begin van die tweede helft mis met een eigen doelpunt inderdaad. En dan denk je, dan gaat weer een Nederlandse ploeg alsnog het weggeven. Maar dat gebeurde niet. Ik denk dat Girona een beetje in hetzelfde schuitje zit als Feyenoord. Wat zoekende dat naar vorig ook seizoen. Zoekende en maar het was, een ploeg met niet heel veel vertrouwen. Die denkt van, we wachten wel op de fouten van de tegenstander. Nou, het was eigenlijk meer andersom. Niet dat Feyenoord zo speelde, van loeren op de foutjes. Maar misschien iets meer dan Girona. En dat is een beetje wat ik bedoel met voor een Champions League wedstrijd. Ja, eigenlijk twee onwennige, zoekende ploegen. Die ook beide echt sterspelers hebben verloren. Of sterspelers verloren. Waar ze eigenlijk heel goed mee konden doorvoetballen. Ja. Ik denk ook dat afgelopen zoveel voetballiefhebbers echt wel zijn ingeschakeld op het moment dat Girona steeds zo hoog stond en een keer tegen Barcelona of een keer tegen Real Madrid te bekijken. En die zullen ook wel gedacht hebben van, die staan er tegenwoordig anders op. Ja. Dat verschil, vooral in de uitvoering ook, dat was echt heel groot. Ja. Het ging al eigenlijk op het moment dat ik dacht, nou wordt het opeens lastig voor Feyenoord. Wat ik 70 minuten, 76 minuten lang helemaal niet het gevoel heb gehad. Want het was niet zo dat Feyenoord het zwaar had vandaag of heel lastig had.
Maar op het moment dat ik dacht... precies wat ik net bedoelde. Nu wordt het lastig. Precies. Dat zo'n moment dat je denkt van, het glipt ze toch nog alsnog uit de ja, de ja. Ik moet ook zeggen, van de wissel vond ik niet Osman eruit en Saruqi erin. Ja, en vooral ook omdat eigenlijk je werd een beetje teruggedrongen door Girona. Ja, en die zal dan vaak uitkomen met snelheid van Osman. Ja. Die ik eigenlijk, die doet ook heel veel dingen ook niet goed. Maar hij, wel echt, hij is wel heel, heel constant gevaarlijk. En met snelheid, en je had nog ruimtes denk ik in de tweede helft. Ja. Dus dat, die wissel snapte ik ook niet echt. Nee, nee, die wissel was in de 61ste minuut, Saruqi voor Osman. Toen stonden ze nog met 2-1 voor. Ja, en toen scoren zij de 2-2. En dan denk je, wie gaat nu voor je aanvallen? Want je speelt nu met volgens mij met Milambo op rechts buiten. Je had Saruqi verdedigd en het werd 2-2 volgens mij toen. Ja. Dus ja, dan kan je ook niet meer omschakelen om te gaan aanvallen, denk ik. Nou was Osman van die drie voorin de gevaarlijkste? Nee, ik moet zeggen... Ueda was ook wel goed. Ik vond Paschao ook wel. Paschao was ook wel weer... Volgens mij was hij betrokken bij de assist die hij gaf op Milambo, toch? Ja. En ik vond hem toch wel best wel gevaarlijk, hoor. Onderschepping van... Ueda was ook een keer, maar goed, die speelde een hele slechte wedstrijd. Ja, hij heeft misschien wel de grootste mogelijkheid gehad van de wedstrijd. De penalty. Die 1-1. Ja, en die penalty natuurlijk. Ja. Maar waarom nam hij eigenlijk die penalty en Timber niet? Zoals 2 weken geleden tegen NAC. Ja, had hem misschien... Stond Ueda er toen al in? Bij NAC. Ja? Ja, dat is een goeie. Nou, dat moeten we even... Het zet je de juiste richting in. Hoe dan ook. Ueda heeft hem volgens mij Timber vaak. Stond er nu... Ueda viel in voor Giménez, dus die stond er wel op. Maar die stond niet op het lijstje, denk ik. Okay. Stond Giménez er, denk ik, op. En Hansko, nummer 2 misschien. Het is toch, als spits zijn, dan moet je die bal toch altijd willen nemen. Zeker in zijn geval. Om de score te kunnen openen. Maar ja, als jij... Ik vind sowieso een penalty moet je altijd aan je spits geven, vind ik dan. Hè? Ja, ja, zeker. Alleen gaan ze het nu nog doen. Hoor. Alleen vanwege dat gevoel? Ja, gewoon dat gevoel. Vooral begin van het seizoen vind ik wel belangrijk. Als hij de 6 op rij gemist heeft, dan is het anders klaar. Ja, maar dat is wel een vraagstuk natuurlijk nu. Ja. Hè? En, ja, maar dat en is ook is waarom je het nooit goed kan doen. Want weet je, we kijken ernaar van we geven hem en misschien trekt hem het over het dode punt heen. En dan geef je hem en hij mist hem. Dan waarom geef je hem dan? Want hij zit niet lekker in de wedstrijd. Je kan het ook twee kanten uitleggen. Ja, maar Feyenoord moet nu heel goed gaan nadenken van... ik snap dat je het een spits het meest gunt en dat die... Dat het ook heel belangrijk is voor zijn vertrouwen om even die score te openen. Zeker in de Champions League ook, zet je toch weer op de kaart. Ja. Maar ja, je kunt niet. Het is geen liefdadigheidsinstelling. En dat ze kunnen zeggen van nou, volgende keer weer. Nee, dan moet er gewoon punten worden. Hij is geëindigd met 7 balcontacten. Nou, gemiddeld genomen over de periode dat hij heeft gespeeld, 7 balcontacten. Dat lijkt me toch niet lekker om die penalty te nemen. Nee. Want dan zit je gewoon niet goed genoeg in de wedstrijd. Kijk, je kan wel 30 balcontacten hebben. Dus alleen, dan is er dus echt alleen maar hoop. Van als ik die er dan maar inschiet, dan gaan we... Ja, maar dan is het wel een hoog podium. Maar je kan toch niet, als een spits helemaal totaal niet in de wedstrijd zit, dat je dan niet een penalty neemt? Nee, juist. Nou ja, ik vind het als kijker en liefhebber vaak wel prettig als een spits die je misschien normaal neemt echt een dramatische wedstrijd speelt. Dat hij zegt van vandaag nee, niet. Dat kan niet. Dat kan niet als spits. Nee. Kan echt niet. Spits, nee, als spits moet je die mentaliteit hebben van ik zit niet in de wedstrijd, maar ik neem nu die penalty. Nee. Dat is een karaktertrek, eigenschap. Ja, maar dat is prima, maar dan moet je wel inschieten. Dat is een hele grote spits. Ja, okay, anders ben je heel veel wegwezen. Er zijn toch ook genoeg spitsen of mensen of spelers die geen pepernoot raken en die penalties wel feilloos inschieten. Het kan ook zeker wel goed uitpakken, maar ik zeg... De situatie die jullie schetsen, dat vind ik meer een hele grote spits die zijn dag niet heeft, die zich daar niet van de wijs laat brengen. Ja. Maar Ueda zit al sinds zijn komst een beetje in de knoop met hoe het tot uiting komt op het veld. Ja. Dat zou je best kunnen zeggen van, ik heb wel heel weinig opgezocht, Kees. Ja? Maar Ueda stond er gewoon in bij NAC. Dus stond die, okay. Dat is wel opvallend, dat hij hem dan nu... Dus had hem gewoon nu ook niet moeten nemen. Ja. Het had wat geweest. Hij kan hem dan beter had hij hem kunnen nemen tegen NAC. Om er even in te komen. Ja, ik zeg het. Podium is beter voor toch dat wel gevoel. Meer hij druk was wel echt heel ongelukkig vandaag en speelde echt een slechte wedstrijd. Dat is... Terwijl hij wel wat mogelijkheden had om die score. Ja. Volgens mij was dat die bal van Osman die hij kreeg, waar hij niet echt snel handelde. Volgens dat hij op 1-1 kwam. Die met links meenam. Ja. Ja, dat moet voor een spits moet dat wel ideaal. Minstens naar rust. Ja, minstens op goals zijn. Ja. Ja, dat is dan wel zorgelijk, want ja. Hij is wel de spits nu. Ja, hij is nu wel de spits. En ik moet zeggen, die Carranza toch? Ja. De keeper? Sorry. De nieuwe dat spits. Hoe heet die keeper? Casaniga. Ja. Nee, Carranza, die maakt op mij ook niet echt een hele goede indruk, moet ik zeggen. Ja. Dat is echt, dat vind ik wel een probleem voor Feyenoord. Dat je nu, Giménez is een langere tijd uit. Tweede spits. Speelt eigenlijk met hetzelfde vertrouwen als Giménez. Dus nul. Na vandaag nog minder geworden. En die moet straks weer de competitie in.
dat is een competitie van een minder niveau. Dus ja. Ik moet zeggen dat ik hem tegen NEC de eerste half uur vond ik hem niet heel verkeerd met het meevoetballen. Je zag wel wat dingen waar hij volgens mij die goal die hij maakte, die afgekeurd was volgens mij. Ja, in de kruising schoot. Ja, die schoot. Dus je ziet wel bepaalde dingen dat hij het wel in zich heeft. Maar ja, het komt er nog niet helemaal uit. Maar ja, hij heeft nu de wedstrijden om het te laten zien. Dit is het ideale scenario natuurlijk. Vanuit zijn perspectief, met het uitvallen van Giménez, dat het er niet zo boven hangt. Dat die druk op die invalbeurten wat afneemt. Penalty helpt dan ook niet meer. Nu moet ik er staan. Ja, dan is deze start wel vals te noemen. Maar Carranza kwam in de 71ste minuut inderdaad voor Ueda. Ja, die heeft dan 20 minuutjes. Ja. Maar ja, Pepi heeft niet ook vaak mee, 20 minuutjes gehad. Hè? Dat moet je ook niet vergeten. Hè? En toch heeft hij het daar wel vaak laten zien. Heeft dat dan maar te maken met de PSV die dan nog aanvallend is? Maar Ueda hebben vorig jaar met Slot speelde ook heel afvallend. Viel die ook heel vaak 30 minuten, 20 minuten. Ja. Liet hij het ook niet echt zien. Nee. Ik hou er wel vaak van als een spits een penalty heeft. Liever heb ik dat hij ze niet mist. Maar als hij hem dan mist, dat hij een soort van stoïcijnsheid heeft. En dat hij gewoon verder gaat met het spel, dat hij zich betrekt. Dat heb ik echt niet gezien bij Ueda. Hij was echt van slag. Maar hij speelde ervoor ook niet. Daarvoor was hij ook niet. Maar het was wel, het ging van kwaad tot erger vandaag. Het was echt, de simpelste balletjes gingen fout. Ja, klopt. Tweede helft ook. Was er één uitblinker? En anders is het een schrikmoment. Het was hiervoor ook niet top, maar anders is het een schrikmoment. Penalty gemist. Moet nu even wat extra's laten zien. Zie je ook niet. Wel een Reuter, ja, het is makkelijk scoren dan, maar... Die veroorzaakt een penalty en hij pakt hem meteen. Hij vond dat trouwens geen penalty. Het was op de achterlijn actie dat hij een bal losliet en vervolgens daarna grijpt. Ik vond er ook niet heel veel aan de hand, maar ja, als je daar gaat duiken in, ook al is het maar heel... Ja, er is contact. We zaten nog te kijken naar de beelden. Dan hoop je misschien ergens nog dat een beoordelaar zegt maar hij maakte wel heel veel van de aanvallen, maar er is contact, dus je kan niet terugdraaien. En hij pakt hem gewoon, uiteindelijk. Ja. De penalty. Dus. Ja. Maar hij zei ook over de penalty nemen dat hij een hoek kiest, dat hij gelijk schiet en niet te lang wacht. Dus daardoor had hij eigenlijk ook gegokt op die hoek om gewoon vol in die hoek te gaan. Alleen daarom kon hij hem pakken. Dat deed hij wel goed. Alleen daarom kon hij hem pakken. Want als hij moest wachten, dan had hij hem niet... Wie was de grote uitblinker? Ja, ik vond toch wel Timber. Timber. Maar ik blijf ook, die wordt nu vaker bewierd ook. Maar Wang vind ik ook een ontzettende goede speler. Wat een schot in de roos is dat. Hij deed de eerste helft ook een paar keer goed. Dat hij dan, als de druk wat op Feyenoord werd gezet, uit die eerste fase te komen, ging hij een beetje naar de zijkant bewegen. Wat Wiever ook heel vaak deed. Ja. Dat deed hij wel echt goed de eerste helft. En één bal. Zij gingen een beetje ook met drie opbouwen, hè, centraal. Feyenoord. Ja, met Lotombo. En dan ging hij aan de zijkant ernaast. Ja. Ja. Lotomba. Hij is ook slim. Ik zie niet, wat heeft hij? Hij heeft zoveel. Hij had ook een balletje volgens mij. Tweebenig. Die hoog werd gegeven en die dan in één keer doorpaaste. Ja, dat was echt geweldig. Ja. Goed resultaat. Oké, qua voetbal kan het ongetwijfeld nog beter. Maar ik denk dat Prieske daar ook even maling aan heeft, eerlijk gezegd. Want dit haalt wel enigszins wat druk van de schouders, lijkt me. Toch? Ja, dit hadden ze wel nodig, denk ik. Ja. Na alle kritiek wat ze hebben gehad. Het wordt wel vaak gezegd, maar je hebt dan ook wel weer het volgende resultaat nodig. Als het nu meteen weer de terugval er is, dan is het van hele korte duur geweest. Het is een mooie start, maar dan heb je nog wel even de volgende... Van Twente. Twente. Daarom is dat is meteen eentje die bij winst heel veel vertrouwen geeft. Ja, het is, vind ik ook. Het is alleen, als je naar de wedstrijd hebt gekeken, en ik zie nog steeds echt een heel... heel veel twijfel bij Feyenoord. Heel veel, ook bij spelers, vinden behoorlijk wat spelers die... Met weinig vertrouwen spelen en een overwinning als vandaag kan zeker wel helpen. Maar ik heb nog niet het idee dat het... onderliggende plan staat. Maar goed, dat zei Prieske in een interview in Voetbal International van de week natuurlijk ook. Het is pleisters plakken links en rechts. En als het daar gestelpt is, dan begint het ergens anders weer te bloeden. En de verwachtingen stroken niet met de werkelijkheid. Ik geloof ook wel echt dat het ook wel veel kwaliteit is hoor. Want je ziet wel echt patronen terug. Bijvoorbeeld, ik zag ook wel, volgens mij was het tegen NEC, zag ik echt wel dat de rechtsback, de nieuwe jongen Lotomba, naar binnen gaat. Maar niet de kwaliteit heeft, net als wat Geertruida heeft. Nee. Dus je ziet wel wat patronen, maar de jongens die er dan staan, die hebben niet echt de kwaliteit om dat echt goed uit te voeren. Ja. Dat zie ik wel terug bij dit Feyenoord. Ja, dus heeft Prieske in dat opzicht dan gelijk als hij zegt, de verwachtingen... komen niet overeen met de realiteit. Want de realiteit op dit moment vind ik het wel. Ik vind wel dat je bepaalde posities... natuurlijk nu met Wang vind ik wel dat hij het op hem... niet hetzelfde als Wieven, maar wel
met hem kan je wel doorvoetballen. Hij is heel vast aan de bal en dat is Wiever eigenlijk ook. Alleen ja, je moet wel, als je nu weken bezig bent, ja, dan moet je wel wat terug gaan zien. En, ja. En dat is denk ik wat we misschien vandaag natuurlijk met de mentaliteit hebben ze gewonnen. Maar straks wil je het voetballend ook allemaal gaan zien. Alleen ik geloof echt niet dat een Lotomba of een Osman echt ja, dezelfde kwaliteit hebben als de spelers die er vorig seizoen waren. Misschien ja, zal dat nog komen. Is het goed dat je dat ook gewoon had op uitspreken en zegt van luister, iedereen kan wel denken dat wij... Vind ik wel iets te makkelijk. Ja, ik ook. Om altijd maar te zeggen van ja, we hebben niet genoeg kwaliteit. Want ik denk wel dat de spelers bij Feyenoord rondlopen die... in potentie nog veel meer in zich hebben dan ze tot nu toe kunnen laten zien. Omdat dat echt wel ook tijd nodig heeft. Maar het is te makkelijk. Weet je, je praat ook gewoon over NEC uit, Sparta uit. Daar hoor je geen punten te verliezen. Verwachtingsmanagement is goed, denk ik. Maar het is geen vrijbrief om... ver onder dan nee. Zeg maar wat het is. Want het is gewoon zo wat Karim zegt. De spelers die gekomen zijn op de posities waar spelers vertrokken zijn, zijn minder, maar ook weer niet desastreus minder, zeg maar. En die spelers die vertrokken zijn, die zijn ook op een bepaald punt begonnen. Ze hebben natuurlijk wel wat ingeleverd. Ja, vind ik ook. En dan heb je nog niet eens over Stengs die er niet bij is. Hè? Je speelt nu eigenlijk gewoon met niet eens een nummer 10. Ja. Dan had je ook nog Stengs die je af en toe aan de rechterkant zette om toch wel een beetje wat creativiteit te hebben. En volgens mij, tegen NEC waren echt veel momenten met dat er gewoon echt wel ruimte was om te voetballen. Maar dat er niemand was die, zoals Stengs, die balletjes kan geven. En dat zag je wel, denk ik, terug ook in de wedstrijden.